Agnes Oldhuis beziekt een schilderij te meidjen dat het Frysk longskip verbeeldet. Een beeld dat ze altijd zocht als ze in de trein zit naar Ljouwert. Hallo. Hi. Kom even kijken hoe het gaat met de opdracht. Nou, Ja, er is al heel wat te zien. ja, dat Friese land dat is natuurlijk heel groot, maar niet zo heel erg kleurrijk. Als het een heideveld was, dan kon je natuurlijk heel veel makkelijk met kleuren die boerderij de diepte insturen. Maar dat kan ik dus nu veel minder, omdat dat anders geen Fries landschap meer is. Die sfeer moet in één keer duidelijk zijn, ja, het is Friesland. Ja. Maar neem je net een risico door een landskip en een boerderij te doen? En Ja, natuurlijk. je doet het vaker mooi, Koen. Wedstrijden of Ja. dingen. Ja, ik wil gewoon schilderen en daar eigenlijk steeds beter in worden. En je krijgt nooit commentaar van mensen die er echt iets van kunnen zeggen. Alleen maar door mee te doen aan wedstrijden waarbij zo'n jury wordt uitgenodigd. Dat is de enige keer dat je echt de klappen krijgt.